Wat een scotje. Ja, dat vinden wij echt. Er zitten nog heel veel lieds en kwetsbaar uit. Een kameel kan eigenlijk 1 keer in de 2 jaar een jong krijgen. En nou ja, een kameel draagt wel een man als fietje. Dus ik best wel lang we zelf we op papier dat ze in maart al smieten moest. 1 maart en het had nog meer dan een maand later dat ze weer eigenlijk voordat deze jongen hier kwam. Wie op een vrede maand, nou ja, belt de dierverzorger mij tot de kamelen ontsmieten moet komen. Wat eigenlijk wel grappig is, ik praatte laatst met een verloskundige en we hadden filmen en die zegt dat toen ik. En die zei, dat lijkt eigenlijk best wel op meesken, een beetje wiebelen bij de heupen, dat er wat ruimte in het bekken komt. Nou ja, dat jong, je zult per wee dat ze perst, zul je dat ze eruit geleid. Ze maakt best wel een smaak als ze eruit komen. Nou leeuw ik net dat het jong daar les van had heel. En ja, het probleem is dat het jong net steen gaat. Het is, nou ja, hij staat hier nog voor me. Je moet je voorstellen, het is wel een meter hoog. En een kameel dat er doorheen komt, en dan gaat eerst de achterpoorten gaan omheen. En dan leidt er voor nog helemaal samen op groen, zeg maar. En dan moet ze eigenlijk de vaardigheid hebben om die voorpoorten te strekken. En dat lukt er net, dus ik heel iets smakte er heel iets voor. Na een aantal uren hebben we, nou, ik neem het maar ingrepen. Het laatst wil je eigenlijk net te volle tussen mem en jong komen. Maar in dit geval moesten we het jong oranje helpen, echt met 2 man, dus ik best wel zwier. Nou ja, dan maar het drinken bij de mem. En de mem ook gelukkig wel. Maar wie is bang dat het een soort Wouterke kameel worden zoer? Ja. Ja, ik heb op internet al even opgezocht van ja, wat van melk moet er dan ha? Het jong woe wel. Je wil pit. En dat op een gegeven moment vond er een van de tepels steeds maar. En dan drinkt het. Nou ja, dat is dan wel even een mooi moment. Hoe gaat het nou met het Lietse jonkje? Nou ja, je zegt het, hè. Het is crescendo, zou ik zeggen. Ze ben ik samen weer groot, hè. Dus, oh, daar komt hij bij me. Ja. Ja. Maar de wist wel wie is maar dit jonge kameeltje? Ja, heel wies. Ja, dit is voor u echt wel uniek. Ja, heeft hij geweest, maar.